your information. We moeten elke dag laten zien dat we trots zijn. Bent u ervan op de hoogte dat de Surinaamse vlag officieel in gebruik is genomen op 25 november 1975? De Surinaamse vlag is een horizontale vlag met 5 banen en bestaat uit de kleuren rood, groen, geel en wit en is ontworpen door Jack Pinas. De vlag bestaat uit 5 horizontale strepen van boven naar onderen in de kleuren groen, wit, rood, wit en groen. In het centrum van de vlag bevindt zich een gele 5-puntige ster. Weet u wat deze kleuren symboliseren? Rood symboliseert de vooruitgang en de strijd voor een beter bestaan. Wit staat voor vrijheid en gerechtigheid, vrede. Groen symboliseert de vruchtbaarheid van Suriname met zijn vele mogelijkheden. De ster symboliseert de eenheid van de natie en het geel staat als symbool voor de opoffering. De gele ster symboliseert de opofferende eensgezindheid en de gerichtheid op de gouden toekomst. Bent u ervan op de hoogte dat de Surinaamse vlag een belangrijk symbool voor ons land is? Bij officiële gelegenheden en gebouwen wappert de Surinaamse vlag. Suriname herdenkt dit jaar op 25 november 2018 haar 43e onafhankelijkheidsdag. For your information.